Ja, Tender Buddies for life. Loopt hij al? Hoi hoi, het is je boy Remco. We rijden achter aan als moeder, als pap. En mijn broeder, Lonnie. En Joep zijn ouders. Maar Eike ook wel. Lucie. Hoi, groetjes voor mij. Voorproefje hè, voor Mount Everest. Nee, ik ga niet mee hoor. Hij gaat niet mee jongens. Een stukje basecamp